De gemeente Dantemediel wil naar de simmer beginnen met een verbetering van de verkeersveiligheid op en rond de Haardwei in Den Wald. De aanleiding zijn bevindingen van een verkeersbureau en klachten van de inwoners die net blijd waren met een recente reconstructie van de dijk. Nou, sinds de start eigenlijk van mijn wethouderschap bij de gemeente Dantemediel in 2018 is de Haardwei, de inrichting van de Haardwei, eigenlijk al een punt van zorg. Ja, men wie op dat moment maar 2018 nog in uitvoering van het project. En ja, vanuit de eerbestelling eigenlijk van het project, van delen van het project, begonnen er al met klachten en meldingen over verkeersonveilig gevoel, maar ook verkeersonveilige situaties. Dus naar aanleiding van die klachten hebben we eigenlijk zijn van nou, dan moet er een onafhankelijk onderzoek naar komen. Net de slager keurt zijn eigen vlees, maar gewoon een verkeerstechnisch bureau die er een verstand van had, dat die daar onderzoek naar doet. En ja, daar komen een aantal conclusies uit. Men had uitgevonden dat de mensen in het algemeen de inrichting wel mooi vinden. En daar sluit ik me ook wel bij aan. Ik vind het zelf ook uit het algemeen mooi van. Maar de inrichting levert ook nog wel een aantal verkeersonveilige situaties op. En dan gaat het vooral over de kruisingen. De snelheid van het verkeer, vooral bij de kruisingen. En de oversteekbaarheid door kwetsbare verkeersdeelnemers. Bij het ontwerp is destijds gekozen voor een shared space oplossing. Maar de verkeersdrukte is toch een stuk groter als verwachten. En daarom wordt de situatie onoverzichtelijk en onveilig. Ja, nou onoverzichtelijk is een punt wat... Nou, de kruising waar we nu voorzien is natuurlijk een dingetje. Je ziet een hele grote trekker aankomen nou. En die had wat dere hoeken om zich heen uit de bochten neemt. Maar deels had het ook maar te bot oerzichtelijkheid te maken. Nou, als de kruising bij de Vrouwwei haast en de Doniawei, dat is een heel groot plein. En dat is zo bot oerzichtelijk dat in de rustige tijdstippen van waarop er weinig verkeer is, dan rijden de mensen te hard. En dat kan wel oprennen tot snelheden van 20 km per uur over die kruising heen. En dat maakt het wel echt gevaarlijk. Wethouder Kees Wielstra begreep de knelpunten bij de Haardwei en daarom werd de situatie aanpast. Eerst denken we aan een 30 kilometer zone inrichtje, maar ook oversteekplaatsen meidje. En een aantal technische aanpassingen vooral. De grootste prioriteit die had vanzelf de kruising bij de Badhuiswei. Want dat is ook een plek waar de snelheid heen glijdt. Dat is ook een shared space kruising weer aan. En die kruising daar komt natuurlijk na de zomervakantie best wel vol verkeer langs. Omdat die na je squallen daar hier gaat. Dat vinden we prachtig mooi dat die hier gaat. Maar ja, die benen moet wel veilig bij die squallen komen kunnen.